Jamila Faber, en die ken ik als muzikant, als kunstenaar. Intussen ik heel goed is in boeken schrijven om correct te wijzen bannenboeken. En die had ik hier in de hoorn. Haar eerste boek, Lola en de grijze massa. Er borrelt iets vreemds uit een put in Grauwdrecht. Iets smerig, iets grauws, iets gevaarlijk. Wat is het? Het is de grijze massa. En dat ga je vast niet vertellen wat eruit komt, zeker hè? Nou, die grijze massa is datgene wat er uit de put komt. Ja. En iedereen die in de buurt komt van de grijze massa metamorfoost terstond in een grauwe rat. Dus dat is wel een beetje gevaarlijk spul. Het is een kinderboek. Mag ik het een kinderthriller noemen of een kinderhorrorboek? Of? Nee, het is helemaal niet zo eng. Het is gewoon een spannend verhaal, maar het eindigt heel mooi. Ja. Wanneer ben jij begonnen met schrijven? Nou, ik heb het geleerd in groep 3. Oké, ja. Ik ook rond die tijd. Maar, ja, precies. Nee, wanneer ben je begonnen met, ik ga een boek schrijven en ik wil mag ik het er gewoon een kinderboek noemen? Ja, het is gewoon een kinderboek. Nou, ik had een paar jaar geleden al het idee om een kinderboek te gaan schrijven, maar het niet afgemaakt. En nu was de tijd rijp. Ik ben nu ook stadskunstenaar, dus ik heb dan ook de ruimte en de mindset om dingen af te maken. Wat ik sowieso wil doen natuurlijk. Ik ben geen loser. Nee, maar ik snap in de dagelijkse gang van zaken. Als je er een baan en alles bij hebt, dan kom je er vaak niet aan toe natuurlijk. Nee, dat is waar. Maar kunstenaar zijn is mijn baan, dus dat scheelt. Ja, dat is ja, bedoel je. Oké. Maar als je heel veel andere projecten doet, ik snap, we snappen elkaar. Ja, we snappen. Maar goed, druk doen. Maar je toen dat boek schrijven opgepakt? Ja, en ik heb het gewoon gedaan. Ja. En nu is het af. Ja, en het is gedrukt en het is er. Ik heb hier een kind, zie ik nu. Volgens mij is die van jou. Het lijkt wel wat op mij, hè? Ja, en hoe heet dit kind? Hoe heet dit? Hoe heet jij? Lola. Wat? Nee, kom, wacht even. Dan moet je niet weglopen. Nou, daar gaat Lola. Ja, nou ja, dat is altijd met kinderen. Stilt meteen de show. Is Lola, natuurlijk niet zomaar gekozen. Gaat het over haar? Is het voor haar? Of is het gewoon een naam die je zocht? Het gaat over haar, maar het is ook voor haar. Als je het boekje open doet, staat er ook voor Lola, mijn lievelingsmens. Tot aan de sterren en daar voorbij. Oh, prachtig. Had je het boek kunnen schrijven als je geen moeder was geweest? Ja, natuurlijk wel. Ja, nee, de vraag. Nee, maar soms gaat er een wereld voor je open als je zelf ouder wordt. Ja, dat is zo, maar ja, dit verhaal dat is niet per se omdat ik een kind heb. Het is gewoon een mooi verhaal dat ik anders ook had kunnen bedenken. Maar nu had ik een heel duidelijke inspiratiebron om de hoofdpersoon op te baseren. Je hebt er ook een liedje bij. Ja, ik heb er ook een liedje bij. Ja, want je staat al klaar. Je hebt een mooie drumcomputer hier. Ik weet niet of je de gitaar er nog bij wil pakken. Ja, pak hem. Dat wil ik wel, ja. Nou, dan wou ik jou verzoeken om dat nummer te gaan doen. Moet ik nog één ding vragen? Want hier ligt een prachtig boekwerk, zeg maar. Een soort schrijf. Wat is dit eigenlijk? Dat is het boek waar ik zo'n beetje alles in opschrijf. Dat er in me opkomt en dat ik maak. En ik heb dit liedje voor de uitzending geschreven. Okay. Dus ik dacht, nou, voor de zekerheid maar eventjes meenemen, voor het geval dat. Nou, vind ik heel bijzonder. Heeft het al een titel? Lola en de grijze massa. Dat kan ook niet anders. In verband met haar boek. Hier is Jamila Faber. Er was eens een meisje in een land hier heel dichtbij dat enorm dapper was. Lola, zo heette zij. Lieve mensen van Omroep Friesland, ik moet eventjes de capo erop zetten. Ja, dat heb je met Willem, hè? Die gaat dan tegen je aan staan te kletsen terwijl je bezig bent. Dan gewoon opnieuw. Soms kan je beter even stoppen dan doorgaan. Er was eens een meisje in een land hier heel dichtbij dat enorm dapper was. Lola, zo heette zij. Ze was nog niet zo groot, ze was eigenlijk best klein. Maar weet je, ook kleine mensen kunnen hele grote helden zijn. Hoorde zij iets geks, er kwam iets uit een put gelekt. De mensen waren super bang, maar Lola schrok echt nergens van. De grijze massa, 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 wat een naar gedoe. Iedereen ging er gauw vandoor, maar Lola was er dus veel te stoer voor. Lola lost het op.
nieuwe leeuwenvriend. Niet zo boos doen, Vladi, waar hebben we dit aan verdiend? Maar Vladi was niet boos, hij had veel verdriet. Hij wilde mooie kleren aan, maar dat mocht er vroeger niet. Een dikke knuffel en een kus helpen beter dan een schop. Vladi droogt zijn tranen en de grijze massa houdt op. Grijze massa, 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 wat een naar gedoe. Iedereen ging er gauw vandoor, maar Lola was er dus veel te stoer voor. Lola lost het op. De grijze massa, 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 wat een naar gedoe. Iedereen was dus veel te bang, maar Lola niet. Lola, Lola, hey Lola, hey Lola, hey Lola, hey Lola. Lola lost het op. Dankjewel. Lola en de grijze massa. Hoe gaat het met Lola? Ja. Word je nou ineens verlegen? Ja, dus. Dus even kijken het leven. Jamila Faber, stadskunstenares van Ljouwert, maar intussen ook auteur van een bennenboek. We litten het voor de meesten die het beeld behaar. En voor de ruimte kijk ik het even uitlezen nog even zien. Lola en de grijze massa. Je had een idee, je gaat aan het schrijven. Hoe was het heel erg moeilijk om een uitgever te vinden voor dit boek? Ik heb het zelf uitgegeven. Serieus, allemaal eigen beheer? Ja? Jeetje, Ja, dat is wel een hele onderneming. ja, dat is wel een onderneming, ja. Maar dat scheelt ook weer dat ik met niemand rekening hoef te houden. Dat is ook wel lekker, hè? Ja, precies. Gewoon lekker alles zelf bepalen. Teksten, maar illustraties, heb je die ook gedaan? Jazeker. Ik heb alles zelf gemaakt. En een DTP'er, Chantal van Wieren, ook vormgever, die heeft geholpen om het digitaal te krijgen. Ziet er prachtig uit trouwens. Ik bedoel, het is een hele mooie opmaak. Meerder kleurig. Hoe lang ben je met dat hele regelen bezig geweest? Nou, ik deed het regelen en het maken een beetje parallel aan elkaar, een beetje tegelijk. Maar in totaal 2 maanden ongeveer. Oh, dat valt me nog mee. Ja, het ging ook wel echt heel snel en heel veel uren gewerkt. Maar dat past ook wel bij je als je iets in je kop hebt en je denkt, nu ga ik het doen, dan ook alles erop geven? Ja. Ja. Ja, als ik het wel wil doen of ik wil iets regelen, dan ga ik dat doen. Of regelen. Ja. De illustraties, we hadden het alleen maar over. Heb je het zelf ook gedaan? Was het erg zoeken naar een stijl? Of moest je dingen bij elkaar bedenken, zoeken, creatief doen? Ik heb wel een beetje zitten schetsen en een beetje zoeken naar hoe wil ik het nou hebben en hoe moet het nou eruit zien. Maar op een gegeven moment had ik ineens die klik dat het goed ging. Toen dacht ik, nou, zo maar door dan. Voor welke leeftijd heb je dit geschreven of maakt het niet zoveel uit? Het is ongeveer vanaf 4 jaar. Ja. Kun je een klein stukje voorlezen? Ik zal het begin voorlezen. Kijken wat Lola. Hoi Lola. Hi. Heb je het leuk vanmiddag? Ja. Vind je het leuk dat mama zomaar een boek voor je hebt geschreven? Ja. Zullen we een stukje voorlezen? Ja. Goed luisteren, oké? Ja. Oké, komt-ie. Oké. Er was eens een meisje in een land hier heel dichtbij dat enorm dapper was. Lola, zo heette zij. Lola was nog niet zo oud. Ze was eigenlijk best klein. Maar weet je, ook kleine mensen kunnen hele grote helden zijn. Lola was aan het spelen met wat kinderen op straat. Ze hadden zich verkleed en zo, je weet al hoe dat gaat. Opeens hoorden ze stemmen. De mensen praten snel en hard. Er was iets raars gebeurd. Ja, het was werkelijk apart. Lola en haar vrienden kwamen heel gauw dichterbij, want ze waren heel nieuwsgierig wat er aan de hand kon zijn. Ja, fantastisch. Applaus voor Jamila. Ja, vind ik leuk. Steekt haar nek uit. Ze brengt zelf een boek uit, een bennenboek Lola en de grijze massa. Als mensen dit horen, zien of wat dan ook, en ze willen dit boek aanschaffen, zo mooi voor Sinterklaas en de kerstdagen, hoe komen ze eraan?
Nou, dan ga je naar www.jamilafaber.nl/Lola. Ja. En dan bestel je het boek. En dan kun je met Ideal betalen. En het ligt ook in de winkels. Van der Velde, Nina en de Toverlantaarn en Boekhandel Burgum. Daar kun je het allemaal kopen. En op 13 december is een voorleessessie bij de Leeuwarden Courant voor de abonnees. Dus dat is ook leuk om te onthouden. Als je abonnee bent, dan kun je je aanmelden bij de Leeuwarden Courant. En... Ja, gewoon jou even volgen, Facebook Precies. En de site dus. Als je mij gewoon een berichtje stuurt op Facebook, dat mag ook hoor. Succes. Leuk dat je er was. Dankjewel. Tot het volgende boek. Dankjewel. Dankjewel. Dag Lola. Dag. Hoi. Yo.